ik ben Kimberly en vandaag doe ik mijn luxe villa van Playmobil. Dit is de keuken. Dat is een koffiemachine. Dit is een kookeiland. 2 ovens en 2 kasten. En hier moet je afwassen. Met de vaatwasser of gewoon met je handen. Dit is de living. De tv, boeken, een lekker warm vuurtje. Dit is de zetel. Dit is het tafeltje. Daar liggen de tijdschriften in. Hier heb je een trap. De slaapkamer van de ouders met een lichtje. Dat is een kluis met een computer erin. Een spiegel. Een kast, het toilet, Lavabo en het bad. Dan heb ik ook nog een kindercrash. Een kindje dat op het schommelpaardje zit. Een kindje die honger heeft. Een kindje die aan het spelen is met deze dingetjes. En een mevrouw die aan het letten is op het kindje. Voilà, dit was mijn luxe villa. Dag!